Wat dit waar, denk ik. Vallig maar. Guess horse, verras die maatje. Was just catching at the boys in the teacher and give them nach the horse shing a meal hast. Jetje dat wel chemical corner. Ja, dus. Hashigan la, Linus. Has je nog hartstikke meer lijn zo? Eigenlijk is veel meer holt niet ik weer rie. Wat gaan we hek zijn? Mag er zo. Oh, Hachin. Ga je met jou? Hast u? Hek het aan. In een hele complete. Nee, Chopri. Guess horse, mag er zo. Nee, Pali. You see via fine message. U zegt, zo van. Kom maar kijken. Kunnen vallen wij. En nu ga je een kaas bij af 1 rood. 1 rood kutmag. 1 rood eentje nog. Ik ga nu in de huisje en het weg. Dat is het. De handel hier. Grappig hoor, ik denk dat je mij hoort. 20 rondbuk. Ga mes ik maar. Ga mes ik maar u. Ga mes ik maar als je aan het dinnen ging. Eigenlijk ga maar goed ze. Nu in je kijk. Dat is een hele haversan. Daarheen. Bravo, Fakel ader ga. Toch red je nog. Fakel 1 keer 9. Stafgedag. Kunnen peper uit schiers kunnen dingen is uitgekost. Dat is waar, kijk zo, dingen uit schiers. Ja, een keurig naar Bjarne show. Scheiß een coole reis kijken. Hij mag er zo uit Een teacher Rush is een J bij Jim. Ja, maar. Toch, maar blij nu. Ja. Had making it. Oh ja, had je. Ja, die is dodgeball. Catch you finishing it. As a talent. Finishing the teachers as a PE covers. Who the teacher dan wel? Fishing the thirst in sea na teachers and on some tale. Give it a hash and find a staff. Vind je een breathing in Duitsland? No, it's like a clach trying inyak. Oh, Had je een doll? Wat? Do my shit. Good news, Jack. Een teacher in haar vak met in de halle en she is geen halen. Tapelei. Gereden pet. Solly! Charlie,